Vanmiddag in de buurt van Marsum wie het bewolkt en we hier ik uit terug wat stoorijn. Maar het ziet er verder de komende dagen toch aardig wat beter uit als op dit stuit. We gaan eerst even naar het waar voor Joen en vannacht. Toch een wisselend bewolkt waartype, soms even een paar opklaringen ertussen terug en er kan nou en dan nog even wat licht regenwetter vallen. Door die bewolking en ook door de wind wordt het net koud. Minimumtemperaturen staan zo'n 8 of 9 graden en daarbij een matige en vrij krachtige wind komt uit het zuiden of het zuidwesten. En dan morgen, ik zei het al eerder, het wordt een wisseldag, het wordt ook wat beter. De zinnen komt er geregeld bij of bezieken dat steeds meer te dwan in de rim van de dag. We moeten nog wel even rekening houden op een licht drupje rein of een buiken. Temperaturen 12 tot 13 graden, het wordt al wat warmer. En de wind is nog altijd wel stevig, matig, vrij krachtig of betieren krachtig, windkracht 6 in het waardgebied. En die komt uit het zuidwesten. Dan de fruitzucht, dat zucht er nog beter uit. De komende dagen wordt het wat zachter, milder, eigenlijk wel variërs temperaturen. Vreed een dag die droog bloot, maar de zinnen erbij. Temperaturen 13, 14 graden. En ik sneeuw bloot het droog, maar dan ik een temperatuur van zo'n 14 graden. De wind is toch nog wel aardig stevig. Op Vreed hebben we een zuid-zuideestelijke wind, matig gewoon krachtig, windkracht 3 tot 6. En ik sneeuw en snijn houden we die stevige zuidelijke wind, of soms even zuidwestelijk. Snijn ik nog droog waar, de zinnen erbij en een temperatuur van 13 graden. Nog een hoffelijke jong verder.